goeiemorgen julle. Kom ons maken een school. Ik ben klaar, geleerd, klaar. Gaan ons. Doe één, jij moet ook opstaan. Kom ons mijn vast gaan gezicht. Vaak kan ik naar de phone zien. De phone gaan we aan. Kijk eens zitten. Toch even vallen. Was ist das? Doe één. Klaar te doen, klaar te doen. Doe eens kijk wakker. Kom on, kom on. Bij jou maar over gaat ik me eer koelen zelf iets. Aha. Ik ga nog 5 uur opstaan en ik ga eten en weer komen. Dat is een nieuwe bouw.